De Hiestekeuring is natuurlijk nou bezig. Natuurlijk. Ja. Alsof ik dat net weet. Maar dat is echt zo ontzettend grutje. Hè? Kist je dat duiden, Janko? De Hiestekeuring. Hoe zou ik het nou weer duiden? Nou, maar dat is de man die daar wel eens West had. Ik ben er vorig jaar toevallig voor het eerst geweest. Wist wat het eerst pas. Ja, dat was dus ik schandalig. Uiteraard voor het werk. Ik moest er wat draaien. Maar voor hier. Maar Dan kist er wel wat over vertellen. nee. Maar wat ik wil. Ik heb wel achter de schermen beelden. Ja? Spectaculaire achter de schermen beelden. Oké, maar oké. dat broek was t-shirt. Nee. Dus, ja, dus T-shirtje. dat komt letter. Oh. Maar het is echt... Nog wel in deze uitzending. Absoluut. Ja. Ja? En dat liet een beetje achter de schermen zien hoe het rondtaakt bij de fucking is. Ja. Wij nemen natuurlijk het Wat ik zelf vind... Nee, maar die Hiestekeuring nog. Wat natuurlijk wel fenomenaal is dat inderdaad... Want dat is hier heel groot in Friesland. Maar er zijn dus 4 livestreams. Met Spaans commentaar, Frans commentaar, Engels commentaar. Het gaat de hele wereld door, letterlijk. En in China zullen er heel veel Maar mensen. Roelof aan wel even vertellen wat dat is. De Een Hiestekeuring. Hiestekeuring. Ja. Of dat wist wel. U zien er is een keurt. Oh ja. Sure. Is vroeger een keurt, ja. Wat is dat? Een tweede premie of zo? Oh ja. Ja, dat soort dingen. Ja, nee, dat zou samen kennen. Ja, Ja, krijg een rosette. Ja. Ja, maar Frieskind is natuurlijk gigantisch. De wie 10 zitten morgen beginnen even met het belangrijkste nieuws van de Aron Week. Er wie een grote brand in het centrum van Ljouwert. 38 omwoners waren niet veilig gebracht. Gingen rekken verwoenen. De gauw waard opschaald naar 10 grote brand. Het dak is verslijnd, verlengingen en de voor- en achterkevel stenen nog heel iets op instrappen. Je bent toch altijd wel van die branden in het centrum. We gaan natuurlijk in Utrecht nou, ik maar die grote explosie maken. Daar bloot hij altijd wel bij op in een of andere manier. Hij dat ik, maar branden in het centrum. Ja, zeker in Ljouwert. Het is net eens heel veel waar ik denk hemelsbreed 100, 200 meter bij bron van intussen alweer Jerenlien weer bij die jonge omkamer is. Op kelders. Op kelders. Dat is echt, ik denk 200 meter verder. Dus daar gooi je gedachten dan altijd dagelijks naar waarom. Van, oh god, een bron in een binnenstad. Want ja, iedereen kent dat wel in een binnenstad. Het zit hutje-mutje op elkaar. Er zit op onderste verdieping een pizzeria. Daar wen je meestal boppen. Daar wen je meestal naast. Daar wen je meestal achter. En de kist altijd echt misgaat eigenlijk nooit een kant uit. Dus op een of andere manier bloot dat toch vaak hingen. Dat maakt het een heel soort indruk. Ja, ik zelf in een kleine kerkstraat wennen. Dat is net, ik het zet er een stukje verderop. En dan wie toen maar Artenij en Braan op het Ruiskwartier bij de Chinees daar, Cotoratja. Dus wie in zo'n loekje in de slaapkamer. En in je lui daar is je al die rook. Toch echt dat het bij de buurman weer. Dus dan kreeg het wel even. Want dan zit ik in een oud pan. Ja. Dus hup naar boeten. En nou ja, wie dan 500 meter verderop. Het vond nog wel mooi. Maar dat is ben je wel van die bizarre... De Vibra-brand. Ik me bijvoorbeeld nog herinneren in Ljouwert. Ja? De Vibra-brand? Nee, het zag me niks. Nee, ik moest waarom tegen Zwolle. Daar is ik eens in de binnenstad van Brand wist. En er ligt dan ik heel lang een soort holte achter in het centrum. Ja. Dus het zit er vaak nog jarenlang dat er lang los is. En dan dat is juist van, het is nog steeds dichtspiekeren maar hout. Dan was ik nog wat hoe die brand. Want de wie iets wat hij best wel intrigerend vond. Ja, vond ik wel. Ja, ik zeg natuurlijk ik de beelden. En ik zeg zo'n shot van een brandweerman in zijn hoogwerker. Die dan... toevallig weer de beelden. Maar, en die dan in zo'n bakje zit te blussen in het vuur. En toen dacht ik wel van ja, dit is als brandweerman natuurlijk het ultieme sister lekker erbovenin. Dus ik dacht, hoe bepalen ze me juist wie er in het bakje mooi? Oh ja. Zullen ze dat maar al bepalen? Ja, of gewoon op dat moment zelf. niet, iedereen wil in het bakje. Ja. Dus ik heb dat even uitzocht. Ik heb contact ook mooi de wutvier die brandweer in Friesland. Die heb ik Jellehoede van de Werkhout. Vroeger op maat van mij. Maar goed, ja, dat is, uiteindelijk komt het erop deel dat net iedereen zomaar in het bakje mooi. Nee? Daar is een speciale cursus voor. Ja. Waarin je leerde hoe om te gaan met een hoogwerker. En met ik 2 man, dus in het bakje bovenin en in beneden. En die maakt het al je stempelen. Dat is maar natuurlijk wel veilig. En in Ljouwert is het zo dat er elke 24 uur beslist wordt waar maar de jood in het bakje als er wat gebeurt. Op basis van... Een soort relatiesysteem. Echt? Plus de mensen die dus die cursus dienen. Ja, oké. Dus de relatie geldt onder die meesten. En wordt het dan elke dag echt, is het een vergadering? Of is er een rooster verder vooruit? Nou wordt het dreig. Een soort trekking, feestelijke trekking. toch? En Ja. balletjes. Warme balletjes. Warme balletjes, ja. Jongens, Gerben mooi. Je moet, Lothar Matthäus die dan weer zo'n briefje hebben. En dan al je maar hopen dat er fik is. Natuurlijk. Ja. Ik wou in het bakje. Ja, Maar als ik jet als die vraag gesteld van wollen ik al hier in dat bakje?
Nou ja, als je de echte fanatiekelingen, die gaan dus dan die cursus dan. Ja, Als je bij vrijwillige korpsen is het weer oors, omdat dan is het gewoon, dan gaat die pieper en dan maakt ze gauw mogelijk. Dus dan is het maar correct wie hij in je spuitwagen, Ja, ja, zei je ja, dat ja. ook. En dan is het wat meer random wie er in het bakje gaat, als je die cursus En dan nog, is hè. het op de locatie van die bron alweer een beetje in de buurt van het bakje staan bleven. Dat als de commandant zou begonnen omheen, dat dan, ja, ik stond dichtstbij. Ja. Handje omhoog. Ja. Het is een beetje als iedereen wil in de nijsmaker zitten, maar dat kan net iedereen. En dat is bij Ja, het bakje met de niet roller. zelf. Maar net iedereen niet rollen. Ja, Ja. dat hele weer Roelof de Vries uit Bussum van wij. Hij hem allemaal in mijn auto bij de Wostrit West. Nou, al die snieën en al die zout en hij hem daar al. Nee. Oeh, Ik heb jongens. dat ding gewoon de hele week staan liggen thuis. Ik heb al dat ding rent of op fiets dingen. Dat is heel belangrijk dat je hem dat wol nog even Zout, doorgaat. Zo gauw als mogelijk. Ja, maar ze hebben het struit bij u in de stritten. We gaan namelijk een artikel erover op uw website staan. Dus dat het heel belangrijk is dat dat wol doet. Dat site Harold Sielstra, die had een eigen wasstrit in. Ja, van zijn friend. Zo! Ja, die zou dus reinigen, maar heel gedrukt, de lak goed afspelen en een was en glas leeg erover. Dat is het advies van Het Harold. programma. Sielstra. eigenlijk. Van, ja. Optie 4. Ja. Ja. Maar ik had het idee dat je hem dit advies van Harold net helemaal serieus neemt. Was het van mij? Wij van WC Eend dat een beetje. Ja. Nou ja, goed idee, Harold. Geef me net van. Ik heb de auto wel vol vocht, dus er is al je sneeuw in Dat kan. wel, ja. Ja. Dat is Ingrid de vochtige mende. Het Harold ik tips. Je hoe bent je- 10 minuten lang bezig voor het futter iedere keer. Ja, maar die kachel en ja, En het ruut vaaien en dan kies nog net. en ook niet dat ik ja. bevriezen. Dus ik ben bang dat het dan verminderd bevriest. Dan ben je nog langer bezig. Ik heb van die zwarte sekjes die zich dan vol zoeken met vocht. Die heb ik. En die mag in de Werkt magnetron. niet. Ja, nee, dat dat doet helemaal niks. Oh nee? Nee, hè? Sekjes? Ja, voor die poetsjes. Ja, wat zit erin? Een soort koolstof of zo? Ja, maar dan heeft ik van het kattenbakvulling. Dat ken dan ik in die sokken. Dat heb ik wel eens niet. Niks Sok. werkt. Ja, daar heeft een oude sok en Ja. dan is een kattenbakvulling en dat maakt dan die vocht. Ja. Maar dat waren we net in de buurt van baby's. Nee, dat Nee, is een ja, fysieke... dat is hier. Er geen maar baby net, achterin. net van die stront. Ik zou Gewoon sekjes de vulling. Is het putjes in dit geval? Of is het sekjes? Ja, poetsies, sekjes, ja, wat is het? Maar het zijn van die zwarte dingen en daar zit er wat in. En als er dan genoeg vocht op zoekt het, dan mat dat leuk van kleurverhoring en dan kies En je dan hem in de magnetron. magnetron, ja. Maar ik heb nog nooit van kleurverhoring jongen, dus... Nee, ik heb me toch wel nerveus maken hoe je praat eigenlijk heel gay Fries natuurlijk. Nou, ja. Ja. Dus ik dacht, ja, ik moet er wel een beetje... Ja, maar dus moet wel als weer Jan kon ik inkomen. wat verkeerd zeggen, dan zeggen we komen van de Klaar, dus daar praten ze oors. En in Koudem zit het grif net oors. Ja, in Koudem. Ik zou die net in Koudem praten dat je praten. Nee. Dat is echt... Zoals wij praten. Ja, Nee. Skun en dat soort dingen, toch? Of is dat... Ja, dat- skun. En Skun. ik woon Skallen, sleutel en skullen. kaai en... Skallen, spullen, dat Kokje, soort dingen, dat ja. vind ik het ergste woord wat er Kooitje, zit. kooitje. Kokje, dat is dan Ja. etensieren. Is dat de derde? Sierde? Ja. Etensieren. Ja, wie zei dat? Ja, Wat zeg je? Kokje. Kokje. Kokje? Kokje. Nee, Ja, dat is heel natuurlijk. vreemd. Wij Dat vinden is de kokje heel helwaarde. vreemd. Het is echt, ik vind het goed dat je me doorgeeft, hè, want ik de Friese taal met bloemen. Zeg maar, ja. als ik naar Jim luister, dan klinkt het soms als een Nederlander naar het Polygoonjournaal. Van dat hele, dat denk ik, ja, wie zei dit? Ja, maar kokje, dat klinkt dat je om jou vieven in de doelensteeg steen. En, ja, dan ja mag dat toch is even- kokje. Ja, Zo'n plassen. ja. Ja, dat. Schedel. Ja, die doen wij ook niet. Nou, ik hè. ga hartstikke nog een goed voorbeeld trouwens. Nog eventjes over de snieën en het koud weer. De Olfsterrentocht kan namelijk naar alle grachten nog maar 1 keer verrien worden in de komende eeuw. De kans erop is het grootst in de komende 10 jaar. Dat tot namelijk blikken uit cijfers van de berekening van de KNMI. In 2100 is de kans zo goed als 0 dat er nog een Olfsterrentocht komt. KNMI, bedankt. Ja, het voelt mij een beetje iets in dat ze dan er net even bij zijn wanneer dan. Zo, hij komt Dat nog niet. 1 keer, dan hier ik verwachten nou dat dat zal kon ik dan ook 4 voorspellen. februari 2043 wezen en dan is het nooit klaar. Maar ja, nog 1 keer. Ja, ik heb Ja, nog in een dream. ja, nee, die dream hebben we al eer. Oh, dat wel. Ja, dat denk ik wel. Dream stoot ik van, de Elfstedentocht. Ik zou het wel mooi vinden, maar in wezen verandert er natuurlijk niks door dit bericht. Nee, ja, het wie toch al, ja, Het brengt het het kan niet nog net dichterbij. maar ja, het nee. is, Nou, dan hij, wordt is het nog lieke, sarcastischer. hij is toch lieke dichtbij of lieke 44 uit de wie. Ik bedoel, het wie altijd al, ja. De kans groot dat er net komt als wol. En nou is Nou, dat de eigenlijk net komende verloren. jaren is de komst wel ietsje grutter leuk op basis uit het verliezen. Want toen de... Want wie bewieling had nog krijgt de ASCII naam. Ja, lees het En maar toen, even uit. toen de vorige, Kroes, toen die kwam, die hier binnen 2 jaar zijn eerste Elfstedentocht. En Oh, ja. die voorganger van hem, Oh. Chipkema, die nam het ook over van die hiet lang naar die en die hier ook binnen 2 jaar zijn eerste Oh, Elfstedentocht. dus dit soort wetenschap. Ja, dit is, Dit is een heel stukje- erg wetenschappelijk onderbouwd. Ja. Je kansberekening. We hebben nou een Jan Bakker. Ja. Ja, dus die meis binnen nou in 2 jaar kinderen nog klein uitzien. Maar het wordt, op termijn, er giet natuurlijk straks iets verloren in. Want wij hebben die lijsten nog mooi maken, denk ik, bewust al. Ja, Ja, Sonja. toch, ja. Er komt straks natuurlijk
generatie, die heeft dat helemaal niet meer. Dus die word ik niet meer lid misschien. En dan, op een gegeven moment moet ze er toch wat. Maar als er echt niet meer komt. Ze kennen net, hoe 50 jaar nog steeds, we toch nog steeds elke keer die vergaderingen. En die draaiboeken bijwerken. En dat, Ik denk het eerlijk zijn wel. ik denk 50 jaar niet meer. Dan is het te veel. Nee, 50? Ik denk de komende 10 jaar hier, omdat het KNMI dan, misschien dat het verhoort. Het is nou, de komende jaren door. Nee, het zat wel een keer omslaan. De Russische beer komt er wel weer aan, hè? Ja, dat zeggen ze beer, elke keer. Leeuw, wat is dit alweer? De Russische beer. Dat zeggen ze elke keer. Oostenwindfront. Dat zeggen ze elke keer. We binnen dan van die kaarten van over 2 weken dan zetten we je jip in de kelt. En dan 2 weken later is het 4 graden en komen de krokussen nog boven. Dus ja. En dan komt hij. De anekdote van Janko Christ. Oh ja, we hingen hem tiest. Ja. Oh ja, Ja. de week wel 14. Ja. Kijk achter de schermen. Show, wij zijn net de hinder-experts. Nee. Maar ik heb wel ooit mooi, natuurlijk Emiel van Hoenekop, het programma maken Workje voor Beginners. Ja. En toen kwamen we ten orde bij bekend. Stal Okkema. En Stal Okkema is een beetje de Real Madrid van de Histerblad. Ja. Oké. Dus het is interessant. Sorry, zit even met de klem. Dat is interessant om te zien wat er dan achter de schermen, dankjewel, gebeurt. En we hebben het uitfokken van hinders. Ja. Dus dan moet ik zeg maar letterlijk dan fokt worden. En het format van het programma weer dat Emiel de dingen zelf die. En hij moest dus het siert van een fokpaard. Van een hiest. Fokhinder. Van de hiest opvangen. En dat gaat dan in een schede. En daar hebben we beelden van. Oh, leuk. Nou, maar heel erg bij voor. Ja. Heel erg. Kom maar. Allee. Hop. Ja. Hoppakee. Ja, nou eerst het voorvoort van mij. Ja, voorvoort de front. Ja. Maar we er nog maar in. Oké, kom maar jongen. Kom maar. Kom maar. Dat ding naar voren. Ja. Zak. Nou maar jongen. Kom maar, joh. Kom maar. Ja, dat is gewoon op een bag. Ik wil eens het skom op een bek, Roelof. Jawel, maar wel om oren redenen. Oké. Dat is wel leuk. Dan net zozeer om hinders. Ik kan niks met hinders trouwens. Ik kan wel eens op een hinder zitten in Argentinië. Oké. Ja, dat klinkt wel. Hij is wel eens in Argentinië. Ja. Ja, ik worden dan altijd... Ja. Dat wil ik altijd even vertellen. Nou, wie echt in Patagonië, wie echt in middle of nowhere. En wie niks het dan behalve hiken. Nou ja, je weet, ik ben gehandicapt, dus hiken wie net echt een optie voor mij. En toen zei Moet je plak hem dan vrouw, op zei, vakantie in? nou ja, dat plak je weer inderdaad wel een beetje raar. Er winnen wel kletsjes, maar ja, daar ging ik niet op rennen, want ik leerde goed. Dus het enige wat er nog wie hinders. Dus dan een hindertocht van 3 uur. Dus ik ging op zijn hinder zitten, voor het eerst in mijn leven. En er wie dan zo'n man bij, die Pablo, die de begeleiding die je. Pablo, de Tuurlijk, Pablo is dit. Tuurlijk, Pablo. Nou, dan komt hij dat hinder van mij. Hij begon maar verhaal. Roelof, dat moest de baas wijzen hoe dat hinder met vielen, dat sto de baas is. Dus maar die, ja, maar echt hegeloeken en maar die fotten een beetje skoppertje in dat beest van ik ben de baas. Ja, maar vielen, hij met vielen, maar dat begon al een beetje meer, want dat hinder heette patron. Dat was baas in het Spaans. Nou, dus ik ging naar zo'n beekje daar, waar die het hinder dan terug in rint. En ik denk, ja, dat hinder gaat drinken uit dat beekje. En ik moet hier dus leren, ik moet de baas wijzen hoe het hinder. Dus ik begin te loeken dat hij omheen gaat en ik begon maar mijn voeten te traapjen. Begint hij daar te stijgen in. Ik denk, nou mooi, ik heb Zuid-Argentinië jongen. Dit is het einde van het leven van Roelof de Vries. Dus dat is eigenlijk wat ik Ja, maar maar sloeg ik dan niet op hol? verhaal. Sloeg ik op hol? ja, beetje wel, ja. Hij Is dat mocht net niet- drinken van die? Nee, dat is Ja, maar op een gegeven moment wie Hij het wil best in mijn Ja, handel. Is dat voor mij? Ja. Nee, maar op een gegeven moment wie die wat 10 minuten nog drinken. Dan Ja, denk ik, de nou, hele ook tijd de Roelof de Vries op een reg. En dan mag je net even drinken. Dat is toch ongelooflijk. Oh, die erop. Nee, maar Ja, ja, met verder. ja, maar ik word dus wel verder inderdaad. Ja, Wij want dat beginnen 10 nu een minuten drinken. crowdfunding van Hinder Patron. Wat een hotel. Emotionele ben ik echt wel bang voor hinders. Ik vind alleen nog wel... Ik vind, wij brengen dat heel mooi in beeld in die histerkeuring. Heel soort joggers. Ik zit er ook wel eens naar. Wat mij onbelangrijk is, gewoon na 10 minuten een knipje maakt zien kennen. En dan gewoon elke keer die 10 minuten in een loopje uitsturen. Want ik zie het verschil Nee. net. Nee, maar er zijn 100 toeren Ja, de er meeste zijn echt heel veel mensen naar, maar pensioende programma Ja? voor Omroep Friesland. Ja, Dit is absoluut. En de dan zit er leuk ijsmakers. uit. En de vestjes ben mooi. En die beesten en het publiek is enthousiast. Dus het is hartstikke leuk. Alleen nog, ik zie dus het verschil net tussen die hinders waar het daadwerkelijk om gaat. Overigens, het fragment, als je met zaak knippen
Emiel het seks met een hinder. Het de potentie om nog meer viral te gaan dan die tip. Dat is Fortnite. We hebben ook direct naar jongen. Emiel het seks met hinder. Wel een goede tip. Zou Emiel ook leuk vinden. Ja. Nijsmakkers.